Nou, goedemorgen Merel. Goedemorgen Herman. Kijk, het tweede deel van het pakje van Menlu. Oh, pas op. Oh, oh. Oh, het plakbandje zit erop. Oh nee. Nee, gaat goed. Gaat goed. In een rauwe, gruwelijke woestijn, waar mens en machine vijand van elkaar zijn, als ze goede binnenkomen. Ja. Nou, meer het leuke van mijn functie is dat ik allemaal met mensen in aanraking kom die strips maken waar ik nog nooit van gehoord heb. Dat is echt het mooie. Nou, Merel Monen, vertel eens wat over jezelf. Mijn naam is Merel. Ik ben een beetje in de stripwereld gewandeld via mijn opleiding, maar... Ik vind het eigenlijk ook heel erg tof om het met beeldende kunst te connecten. En daardoor is het eigenlijk veel meer geschilderde strip geworden dan getekende strip bij mij. Je bent vanuit de schilderkunst gekomen. Ja, ik vond beeldende kunst altijd heel interessant. En ik ben eigenlijk pas later gaan interesseren voor strip. En ik vond strip heel interessant omdat het juist zo'n verhalende kracht heeft. Dat het heel sterk is om een verhaal te vertellen met beeld en met tekst. En daardoor ben ik eigenlijk op de kunstacademie terechtgekomen in Zwolle voor comic design. En toen heb ik mijn afstudeerwerk gemaakt. En dat is De Laatste Mens. En dit zijn dus allemaal schilderijen, begrijp ik? Ja, dat zijn allemaal geschilderde platen, allemaal originele. Op papier, op doek? Of, als je wil, kan ik er wel eentje bij pakken. Ze liggen hier om de hoek. Ik pak er wel even eentje bij. Nou, het is een redelijk formaat. Voor mensen, kinderen. Ja. Welke paar? Ja, want het is allemaal met acrylverf gedaan. Dus is het heel moeilijk om te gaan pielen met een, zoals je doet met een... inktpennetje of met potlood. Dus deze pagina. Nou. Ja. Klopt inderdaad. Maar die letters zijn wel in de computer gedaan, hè? Niet? Ja, de letters zijn inderdaad in de computer gedaan. Maar hoe scan je dat in dan? Een enorme scanner. Het is niet ingescand. Ik heb het in de fotostudio laten fotograferen. Dus dan kun je het op ieder formaat wat je wil, kun je het dan digitaliseren eigenlijk. Ja, precies. En De Laatste Mens is jouw afstudeer. Ja, klopt. Script, of je afstudeerproject. Ja. En is het dan vergelijkbaar? Moet je iets van deze omvang maken als je afstudeert? Is dat, wat is het, 28 pagina's? Vroeger was het volgens mij 40 pagina's, maar ze hebben dat een beetje losgelaten. Omdat ze volgens mij het ook prettiger vonden dat je inderdaad wat grotere projecten aan kon gaan. Zoals bijvoorbeeld zo'n geschilderde pagina, dat duurt iets langer, denk ik, dan een geïnkte pagina. Ja. Omdat het ook echt op zo'n formaat is en niet zo. Dat is wel heel veel tijd ingestoken en... Maar de kunstacademie laat het eigenlijk toe op welke manier je het wil doen. Als je heel snel en experimenteel een strip wil maken en het ziet er gewoon goed uit aan het einde, dan is dat ook goed. 40 pagina's is natuurlijk wel heel ouderwets, klassiek. Album 44 pagina's is natuurlijk, daar moet je ook wel een beetje als kunstacademie overheen kunnen stappen, zou ik dan denken. Van, nou, het mag ook wel 8 pagina's zijn, dus dat weet ik veel. En wat is vormen dan nog? Dat is een... Ja, Vormen is een andere strip, ook geschilderd. Dat is een short comic. Die heb ik in 2017 gemaakt. En die heeft toen de publieksprijs voor Plastieke Plunk gewonnen. Oh. Dat vond Menno ook een interessante strip om erbij toe te voegen in het album. Omdat het eigenlijk een soort van de eerste stap is na mijn afstudeerwerk. Zo van... begon een beetje geschilderde strip te ontdekken. En dat is ook een groot experiment. Omdat het niet de standaard strip is. Met tekstballonnen en vierkant paneltjes. Je bent aan het werk, dat zijn hele grote dingen. Ja, dat is een schilderij inderdaad. Dat ik ook mee aan het gang. Nou,
ik zou mezelf eerder stripschilder noemen dan striptekenaar. Kijk, daarvoor heb ik stripmaker uitgevonden, hè? Dan ben je gewoon... Ja, een... dat klopt. Ja, dan kun je dat helemaal loslaten. Is inderdaad zo. Maar schilderen doen er niet... Ja, Don Lawrence schilderde ook. En, Matotti? Ja. Dat ook... Matotti is echt een van mijn grote voorbeelden. Ja, dat is te zien. Ja, vind ik echt heel erg tof. Nou, weer een dossiertje erachteraan. Altijd leuk, dat heeft Menno altijd ook een mooie plaats. Nou, dan ben je ondertussen afgestudeerd. Hoe lang geleden is dat dan dat je afgestudeerd bent? 2019 ben ik afgestudeerd. En daarna? Dus eigenlijk vlak voor corona. En nu ben je met nieuwe schilderijen, nieuwe strips bezig? Of, Ja, ik ben nu momenteel ook met een strip bezig. Maar dat staat nog echt in de startfase. Dus... ik vind het moeilijk om daar nu al meteen wat over te zeggen. Omdat je dan dingen gaat beloven die misschien niet uit gaan komen. Maar ik krijg die vraag heel vaak. Van, ben je nou met iets nieuws bezig? Maar ja, de strips die ik maak zijn best wel arbeidsintensief. Dus die kosten wel tijd. Ja. En ik wil zelf, de laatste mensen is ook een verhaal wat eigenlijk gewoon natuurlijk is ontstaan. En ik merk dat als ik... Het is gewoon laat gebeuren dat ik beter werk maak dan wanneer ik probeer een verhaal eruit te forceren. Oké. Maar ja, daar moet je dan wel de tijd voor hebben of de tijd voor nemen. Of, Ja, dat klopt, ja. Nou, even kijken of die... Dan pak ik even de andere even snel bij. Je komt, ja, kijk, dat past mooi in het rijtje zo. Dan heb je twee, Oh ja. Dat is ietsje dunner. Ja. Hij zet wel duidelijk zijn stempel overal op die menu... Mensen. Ja. Zo'n lekker helder logo zo gewoon. En nu, klaar. Ja, dat is best wel duidelijk, ja.